Ja, goedemorgen, broeders, zusters, vrienden en bezoekers in ons midden. Zie ik niet direct. Mogen de Heer ons leiden en zegenen als wij een klein gedeelte van zijn woord nu bekijken. Psalm 119 is mijn tekst van morgen. En ik wil vooral vers 18 gebruiken als de basis van de boodschap van morgen. Nu het begin van een nieuw schooljaar in september. En in augustus neem ik pauze. Dat is uit gewoonte van zangleiding en van de prediking. Niet dat ik stilgevallen ben, maar ik wil de broeders bedanken die voor mij ingevald hebben in de afgelopen weken om het woord te brengen. Misschien is ook een geschikt moment om de zoveel maanden, zeg ik even iets kort aan degenen die later naar de opname zullen luisteren. De opname van de prediking. Dus wilt u even 30 seconden of zo wat geduld hebben. En voor diegenen dan die luisteren naar deze opname, het is fijn dat u luistert. Nou, ik hoop uiteraard dat u op zondagochtend in uw eigen gemeente was. Als u geen thuisgemeente heeft, aarzel niet om contact met ons op te nemen. We zullen proberen om u te helpen om een gemeente te vinden in uw eigen thuisomgeving. Tot zover dan het woord voor de luisteraars van de opname. Psalm 119 en vooral dan vers 18, mijn tekst van morgen. De christenen vragen soms welk is belangrijker, het bidden of het lezen van de Bijbel. Mensen kunnen heel oprecht zijn als ze die vraag gaan stellen. Maar de vraag bevat toch een kleine misvatting. Het maakt een onderscheid, het maakt twee aparte dingen van gebed en bijbellezen, terwijl eigenlijk het lezen van de Bijbel, dat is een onderdeel van gebed. Het lezen van de Bijbel betekent luisteren naar het woord van God. En het is dus een vorm van gebed. Luisteren, dat is een heel belangrijk element van gebed. En we kunnen wel zeggen, alle ware discipelschap, al het ware volgen van de Heer Jezus Christus, alle echte spiritualiteit, alle oprechte godsvrucht begint bij het luisteren naar God. Wat heeft God gezegd? Het is één ding om de Heer te willen dienen, dingen voor hem te willen doen, maar wat heeft hij zelf gezegd? Wat heeft hij zelf aan ons overgebracht? Dus luisteren vanuit onze kant, daar begint het. Dat is het begin van alle godvrucht. En als we dat niet doen, wel gaan we dan iets anders in de plaats stellen. Onze eigen ideeën van discipelschap, onze eigen vroomheid en onze eigen zogezegde godsdienst. Noem maar op. Wat heeft de Heere God gezegd? En wat betekent dit? Voor de gemeente, voor de samenleving, voor ons persoonlijk, voor gelovigen, voor ongelovigen, enzovoort. Onze tekst van morgen is Psalm 119, vers 18. Ik lees van de herziene statenvertaling. Er staat daar, we hebben het ook net gehoord, ontsluit mijn ogen en laat mij aanschouwen de wonderen van uw wet. En als u de NBG-vertaling heeft, en verschillen van jullie zijn daarmee opgegroeid, dan staat daar, ontdek mijn ogen opdat ik aanschouw de wonderen uit uw wet. De nieuwe Bijbelvertaling is misschien nog
visuele zeggen, neem de sluier van mijn ogen af, dan zal ik zien hoe wonderlijk en mooi uw wet is. Dat is heel visueel uitgedrukt. Daar maar, ja, ik hoop welke versie u voor u heeft. Het zal ongeveer overeenkomen met de basisbetekenis van deze tekst. En ik hoop dat wij wat hulp van deze tekst kunnen krijgen bij het luisteren naar de Heere God. En de titel van de boodschap van morgen bestaat uit een vraag: hoe kunnen wij naar de Heere God luisteren? Hoe kunnen wij naar de Heere God luisteren? In Psalm 119 is een psalm die over de Bijbel gaat. Gods woord, Gods wet. Het is de langste psalm, 176 versen. Ik denk daarom, zei broeder Jeff, of gedeeltelijk om die reden, we gaan het niet volledig lezen. Dat is prachtig om te doen, maar het neemt wat tijd in beslag. Het is ook het langste hoofdstuk in de ganse Bijbel. Het is ook een literaire meesterwerk. Dat is niet zijn belangrijkste functie, maar dat is wel zo. En u heeft het misschien al gehoord. Het is een soort gedicht, een vorm van, een acrosticon wordt dat genoemd. Er zijn 22 gedeeltes van deze psalm, opgedeeld in 8 versen. 22 keer 8 komt op 176, dus al de versen komen op 176. En de 8 versen in elk gedeelte beginnen met een opeenvolgende letter van het alfabet in het Hebreeuws. En als u de herziene statenvertaling heeft, zult u op de rechtse kant van boven zien bepaalde woorden misschien die u niet herkent. U ziet boven rechts op de pagina Alef. Alef, dat is het eerste letter van het Hebreeuws alfabet. Rondom het midden van de pagina vindt u het woord bet. Dat is het tweede letter. En derde letter is dan Gimel. En Gimel, dat is bij vers 17, dus dit gedeelte bij Gimel, dat is vers 17 tot en met 24, dat gedeelte dat broeder Jeff net voor ons voorgelezen heeft. Nu, elk gedeelte begint met dezelfde letter aan het begin van dat gedeelte. Dus de versen 1 tot en met 8, de versen, ze beginnen allemaal met het eerste letter van het Hebreeuws alfabet Alef. De versen 9 tot en met 16 beginnen dan met het tweede letter bet. En vanaf vers 17 beginnen de 8 versen met Gimel en Daleth en zo verder tot Sin Shin Ter aan het einde. Nu, dat lijkt eigenlijk misschien niets bijzonders, niets speciaals, maar probeer een keer een dicht te schrijven. Misschien 5 regels, alles moet met A beginnen. 5 regels, elk woord moet met B beginnen. Dan C en D enzovoort. Ons alfabet, probeer dat, het is niet zo gemakkelijk. Niet zo gemakkelijk. Zonder jezelf eigenlijk zo ver te draaien dat de betekenis van wat je wilt zeggen is totaal verloren. Maar zo heeft de Heilige Geest, de schrijver van Psalm 119, geïnspireerd om dat voor ons op te schrijven. Nu, dit vers, Psalm 119, vers 18, het bevat een goed gebed dat wij kunnen gebruiken, in principe iedere keer dat wij onze Bijbels openen. Kortom gezegd, God, Heere, open mijn ogen, dat ik mooie en wonderlijke dingen vanuit uw woord mag zien. Prachtig gebed, ik gebruik het vaak, heel vaak. Begin van mijn stille tijd, als ik Gods woord open.
Het is een prachtig gebed. En ik zou willen voorstellen vanmorgen, probeer dit vers vanuit uw eigen Bijbel te onthouden. Ja, voor mij in de herzien is dat ontslaat mijn ogen, laat mij aanschouwen de wonderen van uw wet. Probeer dat te leren van buiten. En probeer dat in de praktijk om te zetten. Daarmee bedoel ik, vraag de Heere, ook nu op dit ogenblik, we zijn bezig om Gods woord te openen. Vraag de Heere dat hij die dingen inderdaad effectief aan u mag en zal tonen. Wonderlijke dingen, mooie dingen, zoals de nieuwe Bijbelvertaling dat uitdrukt. Zo komt Gods woord tot ons. Als u dat oprecht bidt, u meent het, zal de Heer tot u komen. Dan zal hij vroeger of later tot u spreken. Als u dat echt meent, Heere, open mijn ogen, ontsluit mijn ogen, of ontdek mijn ogen. Neem de sluier weg. Er zijn wonderlijke dingen in Gods woord. En het prediken van Gods woord is veel meer dan enkel een tekst verklaren. Dat is een belangrijk onderdeel, ja, natuurlijk. Dat ontken ik absoluut niet. Maar de betekenis van een tekst, het moet overgebracht worden. Het is als het ware, ik moet bij een wijze van spreken nu als een predikant van, en bij een wijze aan de kant gaan staan, zodat God kan komen door zijn geest tot mij en in de voorbereid lezen daarvan en het doorgeven dat hij tot ieder van u spreekt. Het gaat absoluut niet om mij, mijn ervaring, mijn inzichten, wat dan ook. Het gaat om een zoektocht. Wat staat hier? Wat heeft de Heer ons gegeven? Ook in dit vers. Dus laat ons een aantal dingen noteren vanuit deze vers. Mijn eerste punt van morgen. Er zijn wonderlijke dingen in de Bijbel. Er zijn wonderlijke dingen in de Bijbel. Er is een grote variatie in het woord van God. Dat zien wij ook bij wijze van illustratie door het feit er zijn verschillende woorden gebruikt in deze psalm als synoniemen voor het woord van God of de Bijbel. Verschillende woorden. Als u uw Bijbel open heeft, laat ons samen bij vers 1 beginnen. We lezen daar: welzalig zijn de oprechten van wandel, die in de wet van de Heere gaan. Nu, we zien daar het woord wet. Nu, wet in de Bijbel, ja, in het Hebreeuws Torah, dat betekent onderwijs of onderricht of instructie in de wil van God. Dus in het Oude Testament, en ik heb het hier over het Oude Testament, als je dat woord wet ziet, denk de wil van God, het onderwijs van God. Wat wil God? Wij misschien zijn geneigd om allerlei redenen om een bepaalde negatieve indruk te hebben van het woord wet. We denken aan regels en reglementeringen en soms zien wij de nut niet daarvan en we zijn geneigd om dat negatief te zien. Maar ja, die lading heeft dat woord Torah absoluut niet. Het is de wil van God, het onderricht, wat God wil. Dat is wet in het Oude Testament. In het Nieuwe Testament, ja, nomos, ja, ik heb dat woord niet echt zo ontledigd. De lading, het zal zeker ongeveer hetzelfde zijn, maar ja, ik zeg gewoon in het Oude Testament, Torah heeft die betekenis wet. Maar dat is één van de woorden die wij hier vinden voor Gods woord, wet. En als we tot vers 2 gaan, welzalig wie zijn getuigenissen in acht nemen,
die hem met heel hun hart zoekt, wel getuigenissen. Dat is nog een uitdrukking van variatie, nog een woord om Gods woord uit te drukken. En dat betekent, de Heere betuigt ernstig dat het zijn wil is. De Heere spreekt, hij getuigt. Dan gaan we 2 versen verder. Hebben we nog een voorbeeld. Vers 4. Heere, u hebt geboden om uw bevelen ten zeerste in acht te nemen. Daar zien wij het woord bevelen. Bevelen, wat zijn dat? Wel, dat zijn wat de Heere aangewezen heeft om te worden gedaan. Volgende vers 5. Och, dat is een prachtig woord. Dat is de uitdrukking verlangen van het hart. Vaak gebruikt in gebed. Och, Heere. Och, Heere. Uitstoten van de ziel. Essentie van de gebed, uitstoten van de ziel. De psalmist schrijft hier, och, waren mijn wegen zo vast, om uw verordeningen in acht te nemen. Verordeningen. Nog een woord als een uitdrukking of een synoniem van het woord van God. En wat zijn dat? Wel, verordeningen, dat zijn wat de goddelijke wetgever heeft voorgeschreven. Wat zijn wil is, met andere woorden. Dan in vers 6. Dan zou ik niet beschaamd worden als ik ook zou hebben voor al uw geboden. Geboden. Nog een ander woord voor het woord of de wil van God. Dat is wat de Heere bevolen heeft. Vers 7, 2 versen verder. 1 vers verder. Ja, waar ben ik? Ja, ik zal u loven met een oprecht hart wanneer ik uw rechtvaardige bepalingen, geleerde bepalingen. Dat is wat de goddelijke rechter bepaald heeft, dat het recht is. Een juridische term. 2 versen verder, vers 9. Waarmee houdt een jongeman zijn pad zuiver? Antwoord. Als hij dat bewaart overeenkomstig uw woord. Wel, woord, dat spreekt voor zich. Nog een variatie. Nog een synoniem voor het woord van God. En het woord, dat is dat wat de Heere gesproken heeft. Dan in vers 11 vinden wij het woord belofte. U hebt uw belofte in mijn hart opgeborgen, opdat ik tegen u niet zondig. Belofte, dat is wat de Heere verzekert of belooft. Die variatie, dat is maar een klein teken van de wonderlijke dingen in Gods woord. Het is niet eentonig, het is niet allemaal in één kleur, het is niet allemaal hetzelfde soort literatuur. Er zit poëzie in de Bijbel, er zit proza in de Bijbel, er zit geschiedenis in de Bijbel, er zit wijsheid in de Bijbel. De evangeliën natuurlijk, over het leven van onze Heer toen hij op aarde was. Er zijn brieven in de Bijbel. Dan het boek Handelingen, geschiedenis van de kerk in de vroegere eeuwen, enzovoort. Alles komt tot een climax dan in het boek Openbaring aan het einde. De vernieuwing van alle dingen en de overwinning die er is door de Heer Jezus en voor al zijn kinderen. Al die dingen. De psalmist, hij heeft bepaalde inzichten in het woord van God, inzichten die de Heer hem gegeven heeft. En hij is enthousiast over. Ik wil ook hier een paar andere versen ook opnieuw citeren. Kijk naar vers 14.
In de herziene statenvertaling lezen we dat in de weg van uw getuigenissen verblijdt ik mij meer dan in alle bezit. We kunnen niet weten wat hij precies bedoelde met de woorden met alle bezit. Wat hij bezat, of bedoelde hij bezittingen in het algemeen, maar hij had meer vreugde, meer blijdschap, meer in het woord van God dan in alle materiële dingen. In alles. Meer vreugde. Dat is indrukwekkend. Dat vers alleen, dat is een meditatiewoord. En laat ons een beetje vooruit gaan tot vers 111. En in vers 111 lezen wij, uw getuigenissen heb ik voor eeuwig in erfelijk bezit genomen. Want ze zijn de vreugde van mijn hart. Dat is ook een uitdrukking van vreugde, van blijdschap, van geluk, van zalig zijn. En dat is in de dingen die God geschreven heeft. Daar vindt hij zijn vreugde. Nog verder tegen het einde, vers 162, schrijft de psalmist, ik ben verblijd over uw belofte als iemand die een grote baard vindt. Nu, baard vinden, dat klinkt als een gevolg van oneerlijke activiteiten, inbraak of een invasie lanceren op iemand of op een volken. Maar we kunnen proberen ons te verplaatsen in die gedachtegang. Baard, iets waardevols, iets nuttigs, iets dat kostbaar is. En de psalmist heeft verblijdt zich in de belofte van de Heere. Precies zoveel als dat. Dat is ook indrukwekkend. Dat is het effect, de uitwerking, die deze psalm, of die Gods woord beter gezegd, heeft op zijn ziel. Vreugde, blijdschap. De Bijbel leert ons over God zelf, wie hij is, wat hij gedaan heeft in het verleden, wat hij nu aan het doen is, wat hij in de toekomst zal doen. Het leert ons over deze wereld, de planeet, maar ook de mensen. De geschiedenis daarvan, ook de toekomst daarvan. De Bijbel leert ons over de mens. Wat de mens is, wie hij is. Geschapen naar het beeld van God. De Bijbel leert ons ook over de zonde. En dat is een erge onderwerp. Maar ja, de Bijbel is eerlijk daarover. De Bijbel vertelt ons duidelijk, zwart op wit, hoe zondig de mens is. En of wij het graag horen of niet, het feit is, wij hebben in ons ganse wezen altijd door de zonde de neigingen om af te dwalen van de Heere. Zijn woord aan de kant te laten, stille tijd te verwaarlozen. Een keer blijven liggen in ons bed op de zondagochtend in plaats van naar de kerk te gaan. In al die dingen. Of iemand nodigt ons uit om iets anders te doen op de zondag. Wel ja, die neiging, het zit in ons. Die zondige neiging om toe te geven. Af te dwalen. Die zondige natuur, dat leidt tot onderhandelingen met de zondigen, verzoekingen. Oh, wat ga ik nu doen? Hoe zou ik hier reageren? Dan ergens van al, soms gaan we over tot de daad. We geven toe en ja. Dan zijn er geen grenzen aan wat kan gebeuren. Nu, laat mij één ding hier duidelijk zeggen. Al die vreselijke dingen die er zijn in deze wereld,
We kunnen die wel beschrijven als gruwelijk, vreselijk, erg en schandalig maar verrassend. Want als wij onze Bijbels lezen, helemaal niet. God heeft het duidelijk gemaakt in zijn woord, wat de mens in staat is om te doen, overgelaten aan zichzelf. Zijn we verrast, zijn we geschokt, de toestand in deze? Nee, absoluut niet. Als de mens de zonde vrije loop geeft, dan wat krijgen wij? Bijvoorbeeld oorlog en ruzie en strijd en conflicten, gezinnen en relaties uit elkaar, noem maar op. Dat zijn maar een paar voorbeelden, enkel een paar. Maar de Bijbel leert ons over de zonde. En ja, dat is voor inlichting en voor waarschuwing. Plezierig is dat om daarover te lezen? Nee, maar God spreekt de waarheid. Wat God zegt en vertelt, zo is dat. De Bijbel vertelt ons ook over de oplossing voor de zonde. De Heere Jezus Christus die op de aarde kwam. De Zoon God, de Godmens, die een volmaakte leven leidde en hij gaf zijn leven af om zondaren zoals u en mij te redden. Jezus Christus, en hij is het focalpunt, centraal punt van de Bijbel. En de nieuwe Bijbelstudiereeks die ik wil beginnen, zo de Heere wil. Christus in al de schrift. Hoop ik om te tonen dat Christus niet enkel te vinden is in de evangeliën. Dat is de logische plaats, denken wij. Maar hij is ook te vinden in alle boeken van de Bijbel. En ik hoop met de hulp van de Heere om dat onderwerp een beetje uit te pakken in de komende weken en misschien maanden wordt het, we zien het wel. Maar er zijn wonderlijke dingen in de Bijbel. De variatie, het onderwijs, de soorten literatuur. Nu mijn tweede punt van morgen. We hebben de hulp van de Heere nodig om deze wonderlijke dingen te zien. De Bijbel is een uniek boek. We zouden veel meer daarover kunnen zeggen, maar ik laat het nu omwille van de tijd. De Bijbel is uniek. Hij vergt dus een unieke aanpak. We gebruiken wel de middelen die wij benutten om andere boeken te lezen. En we stellen zulke vragen als wat staat in de tekst en wat betekent de tekst en hoe passen we dat toe? Of observatie, interpretatie, toepassing, zoals het wordt soms uitgelegd. Maar vanuit onszelf komen wij niet tot de bestemming. Er is nog iets heel belangrijks en dat is gebed. Dat is gebed. Het is niet voor niets de psalmist hier in Psalm 119 vers 18, hij is in gebed. Heere, open mijn ogen, ontsluit mijn ogen, neem de sluier weg, ontdek mijn ogen. De betekenis is hetzelfde. Laat me zien, laat me zien. Ogen zijn heel belangrijk. Dat weten wij allemaal. Om te kunnen zien. Was ik blind, zou ik jullie niet zien vanmorgen. Zou jullie een beetje horen misschien. Af en toe een voetstap of een schuf of wat dan ook. Maar ook is dat waar op geestelijk gebied, geestelijk inzicht, geestelijk zicht. Om dingen te kunnen zien in Gods woord. En gebed is de sleutel daarvoor. Deze tekst is een gebed. En de psalmist, hij wist dat gebed nodig is. Dat wist hij. En hij ging misschien letterlijk op de knieën. Heere,
Open mijn ogen, ontsluit mijn ogen. Welke woord we gebruiken, dat is niet het voornaamste. We willen zien. Er was een bekende Britse predikant in de 19e eeuw, Charles Spurgeon. En onder de veel dingen die hij gezegd en gepredikt en geschreven heeft, heb ik een citatie uitgehaald. Iets wat hij ooit geschreven heeft. En Spurgeon zei het volgende: teksten zullen vaak weigeren om hun schatten te openbaren, totdat u hen opent met de sleutel van gebed. Ik zal dat even opnieuw voorlezen. Teksten zullen vaak weigeren om hun schatten te openbaren, totdat u hen opent met de sleutel van gebed. Nu, waarom is dat zo? Wel, er zijn twee factoren die een belangrijke rol spelen. Nummer 1, de Bijbel is door God ingegeven. 2 Timotheus 3 vers 16, een heel bekende vers. Wij spreken vaak over de inspiratie van de schrift. En ja, dat is goed en waardevol. Maar de absolute letterlijke betekenis daarvan is eigenlijk niet inspiratie, maar ja, expiratie. Ja, we kunnen dat woord niet gebruiken. Ja, het doet ons denken aan iets anders. Maar de schrift werd uitgeademd. De Heer uitgeademd. Hij heeft zijn woord uitgeademd door zijn geest. Het feit dat het van boven komt, dat betekent per se, het is ook boven ons verstand. Daarom hebben we gebed nodig. En de tweede factor is door de zonde. Door de zonde zijn wij niet geneigd om gemakkelijk de Bijbel te lezen. We hebben heel gemakkelijk geen zin. Dat is gewoon de natuur van ons oude mens. Er komt altijd iets intussen en dat iets dat lijkt aantrekkelijker. We zijn zondaren niet geneigd om gemakkelijk de Bijbel te lezen. Dus wij hebben hulp nodig zijn van de Heer. Nu mijn derde en laatste punt van morgen. We hebben deze wonderlijke dingen nodig. Die zijn onmisbaar. Waarom? Die wonderlijke dingen, die mooie dingen, ze betekenen een ontmoeting met de Heere God. En dat is de essentie van een relatie met Hem, een ontmoeting met Hem. Sommige dingen die we doen, onze activiteiten, ze zijn fijn op zich. Zingen tot de Heere, dat is heel fijn om dat te kunnen doen. Onze vreugde uitroepen tot de Heere, Hem te prijzen voor wie Hij is enzovoort. En de Bijbel openen, bidden op zich, ze zijn goede activiteiten. Als de Heere niet daarin is, raken wij niet vooruit. Je kunt gemakkelijk iets doen uit gewoonte. Je kunt gemakkelijk iets doen, een paar versen of een hoofdstuk of zo, een paar hoofdstukken van de Bijbel. Ja, dat is mijn stille tijd voor vandaag, Bijbeldicht. En je denkt, ja, dat is goed, maar dat is geen echte ontmoeting met God. Het is een ontmoeting met de Heer, dat hebben wij nodig. Wonderlijke dingen stimuleren ons om de Heer te aanbidden. Hij is de schepper van alles. We zien de laatzomer en de dalende zon. Hoe prachtig is dat niet, de kleuren. Of denken we aan de wolken in de lucht, de verschillende patronen en vormen. De golven in de zee.
Of het werk van mensen ook. God heeft ook talenten gegeven. Iemand die prachtig muziek kan schrijven of spelen. Of iemand die heel creatief is. Die kan mooi schilderen, al die mooie dingen. Wat doe je met mooie dingen? In feite, we kunnen ook zeggen op vlak van seksualiteit. God heeft mannen en vrouwen gemaakt om elkaar aantrekkelijk te vinden. Ik zou misschien best niet te veel op dat punt zeggen. maar dat is gewoon de realiteit. God heeft alles wonderlijk, mooi, schoon gemaakt. En er zijn ja aantrekkelijke mannen, aantrekkelijke vrouwen genoeg op deze aarde. Wat wil je doen met schoonheid? Je wilt het bewonderen. Je wilt in de buurt zijn. Je wilt het bekijken. Je wilt stil zijn. Je wilt nadenken. Je wilt gewoon bij zijn. En dat is de essentie ook van een ontmoeting met de Heer. En dat leidt tot, aanbidding. En een hart dat vol is met de Heer, vol met aanbidding, dat is ook een aantrekkelijke ziel om het evangelie door te geven. Dat is het doet mensen nadenken. Het kan wel zijn, u heeft de ervaring in uw leven gehad. Iemand zei er is iets anders over u. Iets anders. Ze wisten niet wat, maar ze beseften, er is iets. Die heeft iets, hij heeft iets, zij heeft iets. Dat maakt mensen nieuwsgierig soms. Nieuwsgierig. Er zijn wonderen door te vertellen, wel ja, dat is ook onze taak. Maar laat ons de Heer ook aanbidden. En hoe gaan we dat doen? We moeten hem eerst kennen. We moeten tijd met hem meemaken. Ja. Wonderlijke dingen. Ja, ik zie de tijd gaat voort. Ja. Typisch probleem. Wow, dat is het. Maar heel rap, hoe kunnen wij aan deze wonderlijke dingen komen? Nu een aantal tips, heel rap. Laat andere schatten los. De psalmist bidt ook in vers 37, wend mijn ogen af, zodat ze niet zien wat nutteloos is. Maak mij levend door uw wegen. Een oprecht gebed, Heere, leid mij af, wend mij af van andere dingen, een afleiding. Tweede tip, omring jezelf ook met mensen die wonderlijke dingen zien. Als je in de aanwezigheid van mensen die een ontmoeting met de Heer gehad hebben, dan word je zelf opgewarmd, je wordt zelf geïnspireerd. Omring je met zulke mensen. In ons dagelijkse leven zijn we vaak niet omringd door zulke mensen. Op ons werk of op de studieplaats, op school, in onze vrije tijd, waar dan ook. Laat ons toch de tijd nemen om ons te laten omringen met zulke mensen. Bidden, ja, dat spreekt voor zich, denk ik. Bid daarvoor. Neig mijn hart naar uw getuigenissen en niet naar winstbejag. Dat is vers 36. Laat mij roepen naderen voor uw aangezicht. Heere, geef mij inzicht overeenkomstig uw woord. Vers 169. En verzadig jezelf met het woord van God. Colossenzen 3:16. Laat het woord van Christus in een rijke mate in u wonen, in alle wijsheid. Laat ons onze Bijbels tot ons nemen. Het is goed om de Bijbel in je huis te hebben. Het is nog beter als het in je handen is. En het best van al als het in je hart is. Dat het tot ons mag doordringen. Wel mogen de Heer ons helpen om zijn woord te lezen en rijkelijk daarover te mediteren. Mogen het woord van God ons leiden tot de God van
van het woord. En dat is de bedoeling. En tot de Heere Jezus Christus die zijn leven gaf om zondaren zoals u en mij te redden. Is er iemand hier vanmorgen dat is steeds onbekend terrein voor u? Wel, er is een gebed in de Bijbel. Een ongelovige zou het perfect kunnen bidden. De tollenaar, denk we kennen het allemaal in Lucas 18, vers 13. O God, wees mij de zondaar genadig. Dat is een meditatiewoord. Ja? O God, wees mij de zondaar genadig. Nou, voor een gebed van een discipel van de Heere Jezus, iemand die al bekeerd is en wil Jezus volgen, wel onze tekst van morgen is ook perfect. Ontslaap mijn ogen, Heere, ik wil zien. Laat mij aanschouwen de wonderen van uw wet. Wel, mogen we groeien in de genade en kennis van onze Heere Jezus Christus, dat Hij onze ogen mag openen voor zijn glorie. Amen. Laat ons even bidden. Hemelse Vader, wij danken u voor dit klein gedeelte vanuit uw woord dat we vanmorgen geopend hebben. Heer, wilt u ons ook voortdurend het verlangen geven om zoiets te bidden? We hebben uw inzicht nodig, Heer. Wilt u onze ogen openen, dat wij mogen overweldigd zijn met een zicht, met een besef van wie u echt bent. Dat u ons leven daardoor verandert, dat u ons versterkt. In alle diensten, in alle goede werken, tot de eer en de glorie van uw naam. Heere, is er iemand in ons midden, steeds een vreemde tegenover uw genade? Raak die ziel aan om tot u te roepen, o God, wees mij de zondaar genadig. Wij vragen al deze dingen in uw dierbare eeuwige naam en uit genade. Amen.